Bij een soort spektakel waren 4 weken in de eerste otters met een stuurder kwam in de oude veen nut zetten. De verwachtingen waren heeg, maar als de initiatiefnemers van de weeromkeer van de otter vanmiddag bij Jennewoud het wetter opgingen, hadden ze nog maar 1 signaal. Ziekte waard 2 fataal. De otter heeft echt behoorlijk gekermd, geschreeuwd, had kennelijk heel veel pijn en is die nacht overleden. En de volgende dag was het met een tweede otter het geval. Natuurman Tjibbe de Jong van Oudegeer had de otters voordat ze uitzetten waren een jaar lang thuis grut bracht. Hij kan kwalijk begrijpen wat er bad is. Ja, dat is verschrikkelijk. Ben je er kapot van? Ja, dat is net normaal. Zulke fijne dieren. En dan samen zo'n wij en die, dat kent dan net. Ik heb altijd gedacht, jongens, je bent aan vrij. En nou dit. De derde otters zijn overgebracht naar de Rijksuniversiteit van Utrecht voor onderzoek. De oorzaak is nog een raadsel. Stress vanwege de uitwenkooi dat de otters in Lippen willen de vrijwilligers net aan. Ze gaan oververmoeden, want er binnen stikken visvoer bij de kooi die er net door de verzwargers in lijn wienen. Maag-darmkanaal van het dier bleek helemaal leeg te zijn, maar er zat wel een beetje een geel-oranje vloeistof in. En daar wordt nu verder naar gekeken in de richting van toxische stoffen, gifstoffen. Zijn de dieren vergiftigd? Dat is nu de hamvraag. Tegelijk is er ook nog positief nieuws. Ian Wiefke had het avontuur van Zelzo Libbe en er binnen kwartlien nog 2 nieuwe Tsjechische otters in de oude veen nut zetten. En daarbij kwam nog wat oors aan het jacht. Dat was dat er opeens een wilde otter opdook vlakbij de uitwenkooi. En dat is natuurlijk prachtig en geweldig voor het Frieske Geer dat dat gebeurde. Er ben ik nog otters hoor, dus Jo zet er wel tron in me gewoon. Jawel. Ja, ze zijn net van mij, natuurlijk net. En ik ga verleden week doe ik voor eerst weer een beetje voortwesten. Doe ik weer strand van op 2 plekken. Nou ja, dan dat is wel heel mooi dan. Ja. Maar ja, dit komt nog wel even na.